Van harte welkom. Ja, van harte welkom bij de uitreiking van de Limburgse Popprijs 2025. Wat heerlijk om weer in de muziekgieterij te zijn. Want er is zoveel goede muziek gemaakt afgelopen jaar. En er is keihard gewerkt en genoten, zowel voor en achter de schermen. En dat gaan we vanavond vieren. En waar kunnen we dat beter doen dan hier in Maastricht met een bomvolle zaal van muzikanten en muziekliefhebbers. Laat jullie nog één keer horen, jongens. Wat fijn dat jullie er zijn. Heerlijk om iedereen bij elkaar te zien. Ik ben natuurlijk wel een beetje benieuwd wie allemaal in de zaal is. Ik heb Maud volgens mij voor me staan. Ja. Hi, ja. Maud, een van de genomineerden. Ja, klopt. Voor beste album en beste nummer. Ja, klopt. Vertel, hoe is het bij jullie gegaan, het muziek maken afgelopen jaar? Afgelopen jaar we hebben gewerkt aan een album waar we eigenlijk al 3 jaar mee bezig zijn. Het eerste nummer, dat is 3 jaar geleden een keertje voor de grap bedacht. En toen dachten we, dit vinden we zo leuk. We zijn een hele groep vrienden die het allemaal leuk vinden om Limburgs te praten en muziek te maken. En dat is gegroeid tot een album. Zo is dat gebeurd het Achter jou wordt druk geknikt. Ja. Die vrienden zijn denk ik ook blij dat het album er nu is, dat die muziek er is. Het was een heel proces, maar wat mooi dat jullie dat vanavond hier samen kunnen vieren. Genomineerd, dat is al heel wat. Ja. Dus van harte gefeliciteerd. In ieder geval al met de nominatie. Maud, een klein applaus alsjeblieft. Hoi. Hoi, naast Maud staat Peer. Volgens mij nog niet genomineerd. We zijn dit jaar niet genomineerd. Oh, maar dat gaat nog komen, Peer, want je bent druk bezig met muziek. Gitarist ben je? Bij de band Fix. Bij de band Fix. Ja. En jullie hebben al een hele mooie show mogen spelen. Ja, we hebben gisteren met de Wolf gespeeld in de Nieuwe Noor. Ja, dat is toch wel heel cool. Bijzonder om daar in het voorprogramma te staan. Aan. Ja, hoe was je avond? Ja, tof. Altijd cool met de Wolf. Dan krijg je backstage toch ook een beetje te zien hoe zo'n band in elkaar zit en hoe zij zich voorbereiden. Wat neem je van hen mee? Dat je denkt, oh ja, zo ga ik het volgend jaar in. Professionaliteit. Ze doen hun dingen zo goed. Alles is gewoon uitgedacht. En daar kunnen we een groot voorbeeld aan nemen. Ja, professionaliteit en lekker je eigen ding doen. Zeker. Gewoon doorgaan. Flink zweten. Flink zweten en muziek maken, zo is het. Peer, dankjewel. En we zien jou volgend jaar terug bij de Limburgse Popprijs. Ja. De zaal is gevuld met muzikanten, met muziekliefhebbers en natuurlijk ook met genomineerden. Want er gaan prijzen uitgereikt worden. En een van die prijzen is het beste album. Vorig jaar ging dat zo. Album van het jaar. Het Limburgs publiek heeft bijna 10.000 keer gestemd. We gaan hem pakken gewoon, want ik zie hem liggen. Sheng, Cher en Shele. Mannekes! Chique man! Mannekes en niet Mannekes, wat ze veel grootstrop dat veel het album van het jaar hebben gewonnen. Echt wel. Vorig jaar een grote verrassing voor Sheng, Cher en de Shele, maar we hadden een hele goede verrassing. En die heb ik groot kunnen vieren ook natuurlijk. Wat had het met het gedaan, beste album winnen? Ja, beste album winnen, zoals ik vorig jaar al zag. Dat is het mooiste wat ze kunnen krijgen. Dat is een cadeautje van het publiek. Het is een publieksprijs. En als je een beste album hebt, ja, dat gaat met de vulste kracht van de lui achter ik sta. En daar maak ik muziek voor de lui. Ja, en dat heb je live veel kunnen laten huren. Afgelopen jaar heb je flink gespeeld. En je zit ook dit jaar nog eens genomineerd. Ja. Och, een klein applausje, toch? Aha. Dat is niet niks. Genomineerd voor een liedje. Het liedje dat je ook kunt spelen. Dus we vinden het super dat we het hier live kunnen laten huren. Verder verklap ik natuurlijk nog niks. Maar genomineerd, dat is al een hele mooie waardering. Dus met van harte gefeliciteerd. En we huren het heel graag live. Dus speciaal voor u, hier live. Sheng, Cher en de Shele samen met John Tana. Revolution! Hoe die Fransen komen kijken. Ze komen met een peert naar het station. Echte mansleuk, met de mond nog blieken. Ze zingen dan tezamen een chanson. Die huurste in alle boetewieken. Ze lopen dan met stekbrood in de hand. En vurig de strand. En gele heel ze tegen. En wie verzangen dat hij doen. Wir zingen aan zijn schoen, die heeft ons al hard gelegen. Kom toch, lekker dansen met de Fransen. En de Pruisen, want die zuzen.
kom en zing maar met. En straks op het buffet, open veer op een romance. Je hebt zin in een echte revolution. Zo in het boedieperuusje kan ik kijken. Ze komen met de trein naar het station. Echte manslui met een mond nog blikken. Ze spullen in een slager, een slagerson. De huursten in alle goede wieken. Ze lopen rond met proppers en met beer. En de bestreekte neer, de hel niet van mijn reizen. Wie wil zeggen dat hij doet, veel zingen aan zijn schoen, de Punaise Polonaise. Kom toch lekker dansen met de Fransen en de Pruisen wat die Zuzen. Kom en zing maar met, en straks op het buffet, open veer op een romance. Heb zin in een echte revolution. Zo in het boedie zeggen kom ik kijken. Ze komen aan te voet naar het station. Echte manslui, en dat is gebleken. De contrabas, gitaar, accordeon. De huursten in alle boete wieken. Wie dat samen dan weer klinkt. En zederen dan zingen, in de streek ben ik geboren. Veel zingen dat hij doet, veel zingen aan zijn schoen, ik heb hij mijn hart verloren. Hey! Kom toch lekker dansen met de Fransen en de Pruisen wat die Zuzen. Kom en zing maar met, en straks op het buffet, open veer op een romance. Ach kom toch lekker dansen met de Fransen en de Pruisen wat die Zuzen. Kom en zing maar met. En straks op het buffet, open veer op een romance. Laat je nog één keer horen. Sheng, Cher en de Selen. Ik kom het podium op met een bijzonder moment. Mout, jij mag bij me komen staan. Mout is van Pop in Limburg. Laten we hier even bij elkaar komen staan. Ja, laat je horen, Mout. Mout Berben, jij gaat zometeen de eerste prijs uitreiken. Ja. En de eerste prijs is een prijs achter de schermen. Ja, klopt. Ja, we zien natuurlijk altijd superveel mensen op de planken, maar we zien minder de mensen die daar achter de schermen in de schaduw staan. En die willen natuurlijk ook extra in het zonnetje zetten, want die zijn net zo belangrijk. Zonder hun kunnen die mensen niet zo mooi op het podium staan. Dus dat gaan we doen. Laten we ermee beginnen. De eerste categorie. De genomineerde in de categorie Young Professional, Brechtje Dekkers. Brechtje zet zich al vanaf jonge leeftijd in voor de muziekkantine. Met haar enthousiasme, creativiteit en impact op het muzikale landschap van Horst aan de Maas is ze een unieke young professional die het verdient om in het zonnetje gezet te worden. Isaiah Jimenez. Isaiah richtte al op zijn 19e United Music Agency op en biedt daarmee jonge Limburgse artiesten de kans om zich te ontwikkelen. Met zijn bedrijf en zijn rol als programmeur bij het Zomerparkfeest heeft hij zichtbaar en blijvende impact op de regionale muziekscene, wat hem zeker een goede genomineerde maakt voor de Young Professional Award. Mick Bosch. Mick legt als foto- en videomaker de identiteit van zowel grote namen als Chef Special als ook opkomende artiesten trefzeker vast, waarbij haar persoonlijkheid helpt om artiesten volledig in hun kracht te laten staan. Ondanks haar jonge leeftijd bouwde ze eigenhandig een indrukwekkende carrière op en maakt ze als young professional blijvende impact door artiesten professioneel en persoonlijk te laten groeien.
staan ze. Isaiah, Mick en Brechtje, de genomineerden in de categorie Young Professional. We gaan jullie niet langer in spanning laten. Maud, je mag de envelop openen. De commissie zag 3 ambitieuze young professionals die alle opvielen omdat ze kansen niet afwachten, maar zelf creëren. 1 persoon stak er bovenuit omdat deze laat zien een echte duizendpoot te zijn. Deze persoon denkt groot en barst van de potentie, zonder daarbij de lokale scene te vergeten. De winnaar van Young Professional is Isaiah Jimenez. Ja, dankjewel. Totaal onverwacht. Er werd ook gevraagd om een kleine speech voor te bereiden. Excuses, dat heb ik niet gedaan. Dus ik wil wel een aantal mensen bedanken die me echt hebben geholpen in mijn carrière. Ten eerste mijn team van United. Ivo en Cedric staan daar, de rest is op de bank denk ik aan kijken. Bob Kanters, hoofdprogrammeur van Summer Parkfeest, die mij ook echt heeft gementord. Wieneke Lamers, mijn collega's bij Don Roosje, bij Pop in het Gelderland. Angelo, noem maar op. Ik zal vast wat namen vergeten. Ook Pop in Limburg en de muziekgieterij bedankt dat jullie elk jaar zo'n mooie evenementen toch weer neerzetten. Mijn vrienden, mijn familie en iedereen die me dicht bij het hart staat. En we zijn wel hard aan het werk voor allerlei mooie dingen volgend jaar. Dus dankjewel. Er is afgelopen jaar wederom heel veel muziek uitgebracht in Limburg. 100 liedjes maakten kans op de Song van het Jaar. Dit is de top 3. Shankshare en de Shele, featuring John Tana. Revolution. Je hebt zin in een echte revolution. Zo in het boedie zangen komen kijken. Jody Moon, The Machine. These times will change it all. Our brains running down a warning call. These times will change it all. Change it all. The Basement Collective. Hey, Becker. Hey, Becker. Ik droom al dagen van kroesjelen. Ik zeg, hey, Becker. Ik droom al dagen van, hey, Becker. Ik droom al dagen van kroesjelen. De genomineerden in de categorie Song van het Jaar. Laat je nog 1 keer horen. Voor al die fantastische muziek die afgelopen jaar is gemaakt. 100 songs waren dus genomineerd. Volgens mij zijn er ook heel veel genomineerden in de zaal. Dank jullie wel voor jullie inzet. Hoe hard jullie werken voor de Limburgse muziekscene. Er kan toch maar 1 de winnaar zijn. Zo is het cliché. En die winnaar heb ik vast in deze envelop. Ik zal het niet langer rekken. De winnaar van Song van het Jaar 2025 is Revolution van Shankshare en de Shele samen met John Tana. Zijn de mannen nog hier? Kom erbij. Mannen, mogen jullie even knuffelen? Ik wist het echt niet hoe jullie kunt spelen. Wat bijzonder. Om ik live te hebben gehuurd. En dan ook nog die prijs. Kom even hier erbij, wat te gek. Die prijs, die is voor u. Kom hier even bij de microfoon voor natuurlijk een reactie ook van u. Tadaa! Daar is er dan. Ja. Ja, mannekes en niet-mannekes. Stoom van weer. Ja, met de mond vol tanden eigenlijk. We leedje samen met John Tana, Shankshare en de Shele. Een perfecte clip, al zeg ik het zelf. Stoom van weer. Ik met knikkende knieën wel. Hè. Maar ze staan toch geen staan. Wil ik toch ook een paar lui bedanken. Iedereen, sowieso. Hè? Hier allemaal, als publiek. Maar in het bijzonder Robin Peters, de maker van de clip. Jos Lambrechts, opname. Hij Steins, de drummer voor een Revolution die we vandaag niet bij ons hebben. En mijn vrouw Monique, die tevens manager is, net mama is geworden en toch alles voor ons doordeed.
En daar natuurlijk het kleineke, Teuntje en Marloeke, die papa af en toe moeten missen. Om toch wel heel veel optreden. En wij, u allemaal natuurlijk. Groot applaus voor Sheng, Cher en de Celen samen met John Tana. En John Tana, Revolution. natuurlijk. Song van het jaar 2025. De genomineerden in de categorie Beste Limburgse Initiatief. Roermond in Tune. Roermond in Tune verbindt de stad met haar muzikale makers en brengt artiesten, publiek en partners dicht bij elkaar. Het initiatief geeft nieuw talent een zichtbaar podium en versterkt het culturele hart van de regio. Lucas On Air. Lucas On Air tilt livestream optredens naar een professioneel niveau en laat lokaal talent stralen voor een groeiend online publiek. Met creatieve formats en een sterke community maakt het muziek toegankelijker dan ooit. Nieuwe Noord Nacht Academy. De Nieuwe Noord Nacht Academy leidt jonge makers op in de wereld van de nacht- en clubcultuur. Van techniek tot performance. Het initiatief bouwt aan de volgende generatie nachtcreatieven en geeft een ruimte om te groeien en te experimenteren. Hier zitten ze. De genomineerden in de categorie Beste Initiatief. Ik hoorde het al, de fans hebben jullie meegenomen, toch? Eddie van Roermond in Tune. Jullie hebben zoveel verschillende projecten die in Roermond spelen. Hoe breng je die nou allemaal samen? Nou, allereerst doen we dat gewoon met z'n allen. We doen dat met een hele grote club vrijwilligers. Met een te gek en enthousiast bestuur. En uiteindelijk, alle muzikanten die in Roermond en daarbuiten zeg maar, aanwezig zijn, die helpen eigenlijk met ons mee. Dus we plannen een aantal dingetjes. Dat zijn er iets van 30 of zo per jaar activiteiten. Van festivals tot talentontwikkeling trajecten tot, nou, noem maar op. Dat bedenken we en dat gaan we dan uitvoeren. Eigenlijk is het heel simpel. Ja, wel goed dat je elkaar dan ook echt blijft zien. Want dan blijf je natuurlijk ook met elkaar dingen maken en doorgaan. Ja. In plaats van alleen dat project thuis in de studio of thuis met je band. Ja, precies. Wat wij doen is, dat is echt buiten. Wij willen graag dat er meer live muziek is in Roermond en omgeving. En dat is het lukken. Dat is gewoon meer dan ooit. Dus de zalen en de kroegen en de AC's en zoom ze allemaal op van deze wereld, die zijn aan boord. Dus die programmeren meer, die doen meer. En dat doen we echt allemaal met z'n allen. Mooi. Van harte gefeliciteerd met jullie nominatie alvast. Dan ga ik door naar Lucas. Lucas On Air, ook letterlijk on air vanmiddag met de radioshow hier in de muziekgieterij. Lucas, jij ontvangt de hele Limburgse popscene bij jou in de studio. Ja. Hoe is dat begonnen? Dat je dacht, ik moet dus mensen gaan uitnodigen, dat ze bij mij langskomen. Oh ja, dat doe ik best wel lang. Het programma wat het nu, het format een beetje heeft, het is echt sinds 2022 aangenomen. Maar ik doe het al sinds mijn 13e. Ik ben nu 22 jaar oud. Dus sinds die tijd heb ik al Lucas On Air. Het heeft gaandeweg wel wat veranderingen meegemaakt. Maar sinds mijn 13e heet het wel al Lucas On Air. Ja. Ja, wat is een van die veranderingen waarvan je zegt, oh ja, dit wilde ik toch meer doorvoeren of toch meer laten horen? Nou ja, wat het nu eigenlijk is geworden is 50% countrymuziek. Omdat ik een uitwisselingsjaar in Amerika heb gedaan. En 50% de muziek van de gasten. En dat mag iedereen zijn, iedereen uit Limburg. Muzikanten, artiesten, bandjes enzovoort. Alles is welkom, alle genres zijn ook welkom. En die draaien we dan en geven wat airtime. Zo hebben ze toch in één keer flink wat streams erbij. En wordt de muziek beluisterd. Zo is het. Ben je nog niet bij Lucas geweest, dan meld je even, want iedereen is welkom. Ja, iedereen is welkom. Gezellig in de studio. Ja, zeker. En er zijn ook echt wel superveel mensen geweest in het verleden. Ik denk, misschien zou iedereen die alles te gast is geweest bij Lucas On Air even zijn hand willen opsteken. Nou, ja, zeker en meer dan de helft, maar de rest komt nog. Er zijn er ook nog een paar die inderdaad nog komen. Dus de rest die nog niet is geweest, jullie zijn van harte welkom elke vrijdagavond. Inclusief mijn medegenomineerden natuurlijk. Maar bij deze. Dat kan in de agenda voor volgend jaar. Nou, dus categorie mooiste stem heb je al gewonnen, Lucas. Maar voor nu gefeliciteerd met je nominatie. Dan ga ik door naar Brent. Nieuwe Noord Nacht Academy. Daarin komen ook heel veel concepten bij elkaar. Heel veel genres ook. Wat is nou voor jou één van de ingrediënten die je altijd mee kunt geven als iemand komt met een concept voor een clubavond waarvan je zegt, ja, dit zeggen we eigenlijk altijd, daar wordt het altijd beter van? Goeie vraag meteen. Nou, in principe is het zo dat de kruisbestuiving vinden wij heel interessant. Dus het zijn de collectieven die zich met een idee of een genre melden. En dat zijn tegenwoordig vaak meerdere mensen met meerderezelfde genres. Maar vooral die studenten en die mensen bij elkaar zetten en onderling en wij die dat begeleiden. Dat maakt het eigenlijk uniek. En
we zien die mensen ook eigenlijk ontwikkelen gaandeweg het traject. En het is niet alleen maar met de informatie die we ze geven, maar echt het samen doen en het maken en het gewoon lerenderwijs oppakken, vallen, opstaan, dat. Ja, waar kijk jij naar uit volgend jaar? Sowieso naar alle 6 de avonden van de communities die nu bezig zijn met het voorbereiden. Dus dat eigenlijk. En gewoon doorgaan, ontwikkelen. Er lopen wat gesprekken achter de schermen over het samenpakken van een aantal poppodia. Die je met nu dit gaat traject. delen? Ja. Misschien zitten we op een plek waar we een samenwerking mee hebben. Nee, dus daar kijk ik heel erg naar uit. Ja. Ja, ook van harte gefeliciteerd met de nominatie voor de Nieuwe Noord-Nacht Academy. Maar de winnaar, die wordt bekendgemaakt door gedeputeerde Jasper Kunstelaars. Mag ik hem uitnodigen naar het podium? Groot applaus. Jasper, fijn dat je er bent, dat je er kunt zijn om de prijs uit te reiken dit jaar. Hoe blijf jij nou op de hoogte van al die initiatieven die er spelen in de provincie? Ja, tot op heden hadden we in ieder geval Paul. Altijd als contactpersoon, als ankerpunt, Paul Morel. En tegenwoordig hebben we heel veel andere mensen, Maud, maar ook Luc, waar ik vaak mee in gesprek ben. En dan kom ik nog heel vaak ook nog eens op plekken waar je op mooie evenementen of op mooie avonden bent, waar heel veel artiesten hun skills laten zien. En ja, dat is heel tof om daar getuige van te mogen zijn. Zet ik je een beetje voor het blok. Maar is er een van die artiesten die er indruk heeft gemaakt afgelopen jaar? Dat je ergens was, dat je zei, oh ja, dat blijft me echt bij? Oh, dat moet je nooit hardop een favoriet uitkiezen. Maar ik kies gewoon een Limburgse volksartiest die pas geleden de Limburgse narrenkap heeft gekregen, omdat hij toevallig op mijn bruiloft speelde, Big Benny. Shout-out naar Big Benny. Ja. Naar Big Benny. Laten we snel de envelop gaan openen en horen wie beste initiatief 2025 wordt. Ja, beste mensen. Het beste initiatief. De commissie was onder de indruk van een initiatief dat mensen ondersteunt, inspireert en stimuleert om zelf aan de slag te gaan. Een initiatief dat haar nek uitsteekt voor het zichtbaar maken van een doelgroep die in Limburg nog onderbelicht is en ongezien talent de kansen geeft om te groeien. De winnaar van het beste initiatief is Nieuwe Noord-Nacht Academy. Brent, kom erbij. Gefeliciteerd. Jasper geeft de prijs over aan Brent. Nieuwe Noord-Nacht Academy, beste initiatief. Het woord is aan jou. Dankjewel. Ik ben ook heel slecht voorbereid, maar ik ga uiteraard wel een aantal mensen bedanken. Ik ga beginnen met al mijn collega's van de Nieuwe Noord, want ik ben hier dan als verlengstuk, maar we doen dat natuurlijk met een heel team. Maar ook in het speciaal Daniel Stroes, daar aan de rechterkant. Theo Ploeg, die is er niet. Projectleider, bedenker, initiatiefnemer. Dank. Pop in Limburg wil ik bedanken en het Jan Smeets Fonds, want die hebben mee geïnvesteerd in het eerste jaar. En dat was hem. Dankjewel. Nog één keer een groot applaus. De winnaar van het beste initiatief is de Nieuwe Noord-Nacht Academy. Brent, ga het lekker vieren. Want in de muziekgieterij maken we het nog gezellig vanavond. Natuurlijk met de uitreiking op dit moment. Maar er was al een netwerkborrel en straks is de bar nog open. Dus dat komt helemaal goed. Aan alle genomineerden afgelopen jaar wil ik ook even vragen. Hebben jullie plannen voor muziek die uitkomt volgend jaar? Kan ik dat alvast even horen? Ja, er ligt volgens mij al aardig wat op de plank voor het volgende jaar. Dus dat is goed nieuws. Nou zijn er artiesten die we al jarenlang kennen en die je blijft volgen omdat ze zo'n toffe dingen doen. We hoorden net De Wolf al, waar Peer in het voorprogramma heeft gestaan. Maar er zijn ook nieuwe artiesten die dan opeens opduiken en de hele scene overnemen. En één van die artiesten is het duo dat achter mij staat. Want zij doken op bij de Imagine Music Experience, wonnen die prijs en mogen nu Nederland gaan vertegenwoordigen bij de Imagine Music Experience in Brussel. Dus dat is een grote klus, maar die kunnen ze met z'n tweeën zeker aan. We gaan ze nu live horen. Hier zijn Marit en Brechtje. Feel like I'm going under. The more it hurts, the less that it shows. Heavy weight upon my shoulders. They never seem to know.
wanna talk, no. I don't wanna care, no. I don't wanna hear their empty words. My mama always told me it's gonna be like it's meant to be. Na na na, I feel it, I feel so small. Na na na, I feel it, so far away. Long for more, somewhere in the old there before. Garden of change, the lonely butterfly remains. Hide me there, shadows reveal. Find some way to let me heal. I don't wanna know that it's all gone. And they think they know me, but I don't even know myself. Oh, I'm addicted to this pain. This can't be all in vain. No, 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 I feel it so far away. Oh, I'm running to a silent future. Don't know my name. Oh, I want more. I'm longing for the old there before. Garden of change. The lonely butterfly remains. Find me. I want them to know. Come bring me home. It's not over. I will fly again. Oh, again, again. De volgende categorie is Beste Album. Een album samenstellen, dat is niet niks. Keuzes maken in de liedjes die je hebt geschreven is al moeilijk. Dan moeten die ook nog eens één verhaal vormen. En dan moet daar een mooie cover bij voor op Spotify. Maar zeker ook voor als je dat album fysiek in handen wil hebben. Dat is een heel maakproces om ervoor te zorgen dat jouw verhaal in de groeven wordt geperst en dat het alleen op die manier geluisterd kan worden door iemand die daar echt moeite voor neemt om die plaat op te zetten. Dat is bijzonder en dat vieren we met het beste album. Daarvoor is hier Pinkpop-presentator Sander Ruiters. Ja, leuk. Het beste album, ja. Mooi, mooi, mooi. En het allerleukste van het beste album is een album maken, mensen. Dat is met je groep of met je band of soms helemaal alleen in een studio zitten, heel lang nadenken. Het is een soort huwelijk dat je even aangaat. Soms is het kortstondig. Er ontstaan ruzies, er is liefde. En uiteindelijk kom je er hopelijk allemaal als winnaar uit. En dames en heren, er zijn heel veel albums gemaakt. Dat is ongelooflijk. Geef ze allemaal een applaus gewoon, al die albums. Ja. Te veel om op te noemen. Le Free en Bobby G, Axe, dat is Latin uit Geleen en Mergelstub, bijvoorbeeld Schaduw, ja niet normaal, Toes op de Merit, Herfsthanen. Maar goed mensen, er zijn 3 albums uitgekomen die misschien gaan winnen. De winnaar ligt hieronder. Oh yes, gelukkig. Ik heb hem. Ik was even bang. En die 3 albums die de top 3 vormden, mensen, die ga ik toch even toelichten. Dat is, en u mag ervoor applaudisseren, Trekzek, Op het hart gedragen. Ja, dat is een band rond Trem van Enkelvoort, Bart Storke, maar ook met Jerome Kardinaals. Ja, heel fijn album. Niks van Limburgstalig en Nederlandstalig enzovoort. Ik moet hem hier kwijt. En die andere genomineerde is The Machine van Jody Moon. Wauw, ja, 8e studioalbum. Ik ben ondertussen van een leeftijd dat ik nog wel op ze heb gestemd toen ze met hun band Roosevelt ooit een keer ergens wilden spelen op Lowlands, was het geloof ik. Jeetje mina, stond internet net. Prachtige plaat hoor. Ja, echt de singer-songwriting van dit is Champions League, mensen. Dat kan ik wel zeggen. En ook genomineerd de derde kanshebber is Schwieg. Nou. En Schwieg, ja, u heeft dat gevolgd. SBS Shownieuws kwam bij ze op bezoek, want ze hadden een sticker gemaakt
over André Rieu en hoe toevallig dat op dit moment André Rieu aan het spelen is in het MEC. Goed mensen, hier is de envelop. Ik zou zeggen, start die tune. Want de winnaar van de allermoeilijkste award, de allermoeilijkste award, waar je urenlang mee bij elkaar zit, op de lip, van elkaar moet houden en ook elkaar moet haten. En het publiek heeft ruim 8000 keer gestemd. En 1000 stemmen ging naar Hupgeroog Nonnevotte! Zwieg! Kom naar voren! Dames en heren, geef een applaus! Leeflu. Wat moet er voor nu zeggen? Wij hebben een fantastische zomer gehad met allemaal leuke festivaloptredens en een avontuur bij André Rieu zelf. En ja, we hopen nog meer plezier te maken en met jullie en zonder jullie, wat je wil. Kom kijken bij ons, we komen graag bij jullie spelen. Lang leven Limburg. Huh? De winnaar van het beste album is Zwieg. Van harte gefeliciteerd. Ga het lekker vieren. Maak er een groot feest van vanavond. Want het is toch niet niks om prijs krijgen. Het is toch fijn als gevierd wordt wat je hebt gedaan. En het is helemaal fijn als je de belofte wordt. Want dan mag je Pinkpop 2027 gaan openen. Dat is wel heel erg bijzonder. En nog heel even, dan is het zover. Dan gaan we die prijs uitreiken. Vorig jaar werd die prijs gewonnen door de Herfsthanenband. Nog even kijken hoe dat ging. Een act die het Limburgse product op een spannende en mooie manier weet te promoten en een te gekke liveshow weet neer te zetten. De winnaar van de Limburgse popprijs in de categorie De Belofte is de Herfsthanenband. Gefeliciteerd. Ja, persoonlijk had ik dit niet verwacht. Als 5 vrienden hier kunnen staan en dan Pinkpop kunnen openen met onze eigen dialectmuziek. Dat is natuurlijk de Limburgse popprijs waar die om gaat. En we willen gewoon die Limburgse popmuziek de wereld in helpen. Dus dat kan gebeuren is voor ons eigenlijk een droom. Dus dank jullie wel. Meer ga ik niet zeggen. Gefeliciteerd. Ze zijn hier, de Herfsthanenband. Jongens, volgend jaar dan is het zoiets, dan gaat je Pinkpop openen. Maar voordat je Pinkpop gaat openen, zit je ook nog live te zijn, toch? Je gaat op tour. Ja, zeker. We gaan op Road to Pinkpop Tour. We zien snel op dit punt gekomen en toen dachten we willen eigenlijk nog een keer terug. Dus we gaan nog eindelijk hier heel klein beginnen in de hoeskamer. En dan gaan we via de tuin, naar Heerlen, naar Maastricht, naar Brunsen. We gaan overal langs en we weer steeds groter. Tot we uiteindelijk natuurlijk de grote Pinkpop show hebben. En de laatste show voor Pinkpop, die is nog niet aangekondigd. En mensen, jullie krijgen de primeur vandaag. De laatste show voor Pinkpop is onze eerste echte live show in poppodium Grenswerk. En heel belangrijk, vanaf vrijdag, aankomende vrijdag 12 december, kunt je de kaarten gaan kopen. Dus we hopen ook allemaal te zien Dat in is Venlo. gewoon om te zeggen. Ja, de Herfsthanenband, volgend jaar dus live op Pinkpop. Maar vanmorgen nu al live van Geneten. Dus pak het podium, want dit is hoe het allemaal omdraait. Nog één keer, de Herfsthanenband. Ik houd van dich, maar ik moet dich laten gaan. Dat ik heen zo zonder dich zou staan. Ik ken dich niet meer terug te liegen een ander mens. Zeg ze dan nog iets wat ik niet geven kan. Ik houd van dich, maar ik moet dich laten gaan. Gloeit voor de eigen verleefdheid van deze kraag. Alles nog kapot, er was een flik zo onverwacht. En alles stond toch vast, toekomstplannen al gemaakt. Dus waarom stond die koffers zijn nou ingepakt? Onze toekomst van mij afgepakt. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Ik kan
er goed gegaan. Wie vult dat dan nog? Voor al die jaren! Ik dacht het komt nog goed, maar ik ben de gek verloren. Ik zie niet met hem storm. Wie zal het met dich gaan? Ik mis 10 berichtjes op mijn telefoon. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Nee, ik kan het niet gedaan. En dat ik deze zonder dich zo staan. Wissen hoe ik vrede dan? Ik ken niet meer terug te liefst een ander mens. Zeg ze dan nog iets wat ik niet geven kan? Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Flemke is er goed gegaan. Flemke is er goed gegaan. Flemke is er goed gegaan. Oh, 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 oh. Wie kent ze met dit aan? Oh, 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 oh. Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Nee, ik kan het niet gedaan. En dat ik deze zonder dich zo stoor. Dus je wilt er tegen aan. Ik ken niet meer wat terug, er is een ander mens. Zeg ze dan nog iets wat ik niet geven kan? Ik hou van dich, maar ik moet dich laten gaan. Flemke is er goed gegaan. Oh, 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 oh. Flemke is er goed gegaan. Oh, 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 oh. Flemke is er goed gegaan. Hou van dich. Oh, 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 oh. Flemke is er goed gegaan. Hou van dich. Oh, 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 oh. Flemke is er goed gegaan. Groot applaus voor de Herfsthadeband. Volgend jaar op Pinkpop. Maar wie op Pinkpop 2027 gaat staan, daar komen we nu achter. De genomineerden in de categorie De Belofte. Mazou. Ask you how you feeling. Are you low? They without a reason. You don't know, but you wanna feel it, feel it, feel it, babe. Emirhan X. Je vader zat zo goed op je plek. Inshallah met mijn voet op je nek. Kijk, ik laat het lukken, jij laat het lijken. Zeg die mannen dat ze rustig moeten blijven. Ruby Mus. Are you serious with me? Serious about everything? I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need to chill before I go too deep. Hier zitten ze, de 3 genomineerden voor de belofte. Mazou, laat ik met jou beginnen. Jij bent gegaan van DJ naar frontman in een eigen band. Dat is helemaal niet erg, dat zijn de zenuwen. Even adem in, adem uit. Nee, geen probleem. Ja, ik heb de draaitafel ingewisseld voor de microfoon, zoals je kunt zien. Ja, gaat goed. Ja. Ja, Hoe is zeker. je dat bevallen? Ja, ik vond het super spannend om die stap te nemen. Ik merkte dat ik in een veel kwetsbaardere positie stond daardoor. Maar ik heb mezelf daardoor ook echt eindelijk kunnen uiten. En ik heb ook gemerkt dat ik heling binnen mezelf kon vinden. Juist door met een microfoon op het podium te staan. Nou, en dat jij muziek hebt gebruikt, dat is je eigen therapie. Dat wordt hier gevierd met een nominatie als belofte. Die is toch mooi om op zak te hebben. Daarmee alvast gefeliciteerd. Thanks. Kom ik bij jou, Emirhan X. Ja, je staat bekend om je eerlijkheid, om je directheid, je rake teksten. Maar ik heb je ook wel eens horen zeggen, het moet schuren, maar het mag ook glinsteren. Hoe zoek je die balans op? Soms kan ik wel een plicht vinden in waar dingen moeten schuren. En soms kun je gewoon lekker chillen en dan kun je mooie dingen doen. En dan glinstert het. Dat is, Ja. het is niet zo diep. En wat is voor jou vanavond? Chillen of toch wel een beetje stress? Nee, vanavond glinsteren we. Vanavond Allemaal, glinsteren. ja. Goed zo. Zo moet het ook zijn. Gefeliciteerd Dankjewel. met je nominatie. Dankjewel. Naast jou Ruby Mas, ook genomineerd. Eerder al eens Song van het Jaar gewonnen. En nu genomineerd als belofte. Hoe zie jij voor jou de muzikale ontwikkeling in die periode van toen naar nu? Oh ja, daar is wel echt heel veel gebeurd. En ik ben ook echt ontzettend gegroeid als persoon. Maar ook wat ik wil doen met mijn muziek en welke kant het eigenlijk op moet. En
Ja, dus dit zou echt wel die volgende stap zijn om nog verder te groeien en het gewoon echt op plekken te laten zien en mijn dromen laten uitkomen. Heel cheesy, maar het is wel waar. Het is wat het is. Er staat zeker wat op het spel, want de belofte kan veel voor je betekenen. Dat weet ook Jiri, die de belofte al eerder won. Jiri won in 2023 de belofte en opende Pinkpop 2024. Zijn set bestond uit 2 delen. Eerst genoten bezoekers van rapper Jiri 11, maar in het laatste kwartier kregen ze al een voorproefje van De Nachtwacht. Jiri's nieuwe muzikale richting, waar we in 2026 nog veel van gaan horen. Ik heb me een beetje voorbereid naar Pinkpop, wetende dat ik met een nieuw project van start ging. Zo heb ik mensen om me heen verzameld die dat met mij samen konden doen. En dat is uiteindelijk mijn band geworden. Heb ik veel gerepeteerd. En ik wilde dit project graag op Pinkpop debuteren. Want waar is het leuker dan op Pinkpop de debuut hebben met je band? Dat is historisch, dat vind ik wel leuk. De show heeft er 100% bij bijgedragen bij het tekenen van een nieuw label. Omdat ik had de visie dus al waargemaken op stage. En toen ik hiermee kwam naar Top Notch Noise Ark, waar ik ook getekend ben, vonden ze het geweldig om te zien dat het al iets tastbaars is, zeg maar. Ik zou de toekomstige winnaar willen meegeven dat hij vooral gebruik maakt van het label van Pinkpop om iets neer te zetten wat hij daarvoor nog nooit neer heeft gezet. Om er iets speciaals mee te doen, zodat je er ook op social media en dat soort dingen echt heel veel aan hebt. Ik vind het een belangrijke prijs, omdat ik denk dat juist als je zo'n podium kan bieden als Pinkpop, dat je dan ook talent uit je eigen omgeving kan supporten daarmee. Hun de kans geven om gebruik te maken van dat grote podium en die beladen geschiedenis. Misschien wel het spannendste moment van de avond is gekomen. En Tim en William, jullie weten allebei hoe spannend dit moment is. Wat heerlijk nou, om zelf niet die spanning te voelen. Heel toch? relaxed ineens, ja. Heel erg lekker. Ja, ik kan me voorstellen dat dit ook spannend is. Maar voor jullie helemaal. En we laten jullie niet langer in die spanning. Ik geef het woord aan Tim en William van der Hershanen. De commissie zag 3 indrukwekkende artiesten met een duidelijke visie, krachtige live performance en enorm veel muzikaliteit. Eén van hen liet zo'n sterke artistieke identiteit zien dat deze zichzelf als artiest opnieuw heeft uitgevonden. Naast een strategisch plan voor de komende jaren zag de commissie dat deze artiest een vernieuwende en onderscheidende sound laat horen. Daarom is de commissie van mening dat deze artiest nu klaar is voor de volgende stap. De belofte van 2025 is Mazou! De belofte van 2025. Van harte gefeliciteerd. Het woord is aan jou. Nou, ik had vannacht dus een nachtmerrie dat ik precies op dit moment niet wist wat ik moest zeggen. En nu ben ik hier. En ik had ook oprecht niet verwacht dat ik hier zou staan met zo'n geweldige collega's, Emiran en Mete. Alsjeblieft, maak wat lawaai voor Amy en Ruby. Ik vind dat jullie allebei echt geweldige dingen doen. Als je aan 13-jarige Michel uit Spouwenbeek had gevraagd dat hij later op Pinkpop zou gaan staan, dan had hij zichzelf uitgelachen. Het is echt ongelooflijk om te kunnen zeggen dat ik nu op Pinkpop sta. Dat had ik niet verwacht, oprecht niet. En wat ik graag wil meegeven is, als je 13, 14, 15 bent, of ouder of jonger, maakt niet uit. En je kan jezelf niet helemaal vinden in de wereld. En je merkt dat mensen je uitlachen en dat ze je niet serieus nemen. En je zegt van ja, maar ooit ga ik op het podium staan en ik ga het doen. Dat het dus wel kan. En ik hoop dat diegene daar dat kan en dat ook gaat doen. Dank jullie wel. Groot applaus voor Mazou. De belofte van 2025. En mag ik alle winnaars terug het podium op om samen te vieren.
dat we samen de Limburgse muziek zien en de prijzen kunnen vieren. Kom er vooral allemaal bij. We maken het hier nog gezellig. We maken er een groot feest van. Want het is niet niks om die muziekscene te vieren. En het is niet niks dat er zo hard gewerkt is afgelopen jaar aan die Limburgse muziekscene. Ik dank daarvoor alle muzikanten, alle mensen achter de schermen, iedereen die die feestelijkheden mogelijk maakt. Ik dank Pop in Limburg en in het bijzonder Paul Morel. En ik dank jullie allemaal. Blijf muziek luisteren, muziek kopen, ga naar live optredens en geniet van al het moois dat hier wordt gemaakt. Hartelijk dank voor het kijken en tot volgend jaar bij de Limburgse Popprijs.